In een oase van rust in het pittoreske Valkenburg vind je wellnessresort Therme 2000. Ontdek hier de verzorgende werking van het thermale water uit eigen bron en hervind nieuwe energie. Het Bourgondische leven is nooit ver af. En dat gecombineerd met de prachtige Limburgse heuvels zorgt voor een uniek kader. Nou, restaurant is puur speciaal, omdat het een hotelrestaurant is. Natuurlijk dineren onze hotelgasten hier. Maar het is ook toegankelijk voor gasten van buitenaf. En het is hier culinair genieten met een panorama-uitzicht die je nergens anders vindt. Dus dat maakt het op zich wel speciaal. Vooral, we zitten nu in de winter, dus als je hier in het zomers mooi op het terras kan zitten, dat is genieten. Dat is totaal beleven. Nou, we voeren een hele culinaire keuken. We proberen onze gasten altijd een beleving te geven met getrainde bediening, maar ook met koks die in de keuken werken. We proberen altijd een mooie culinaire kaart neer te zetten. Maar daarnaast zijn we ook een keuken die heel goed rekening willen houden met dieetwensen. We kennen in principe alle dieetwensen. Dat wordt ook omdat je in een wellnesscentrum kookt. Dus van vegetarisch tot bepaalde diëten, maar ook heel erg gericht steeds meer op lifestyle eten. Omdat we steeds meer een lifestyle bezig zijn met levensstijl. Dus dat is voor Restaurant Puur ook heel erg belangrijk om daar de hotelgasten in te voorzien. Maar ook voor mensen van buitenaf die gewoon met een goede levensstijl bezig willen zijn. En met onze eten willen we natuurlijk ook uitdragen dat wat je eet, dat het ook iets met je doet. In plaats van alleen culinair is. Dus het is heel divers. Scampi, bak, flambeerde pernod, kleine groene sla, of tomaat. Laat u smaken. Dankjewel. De kaart verandert met de seizoenen mee en biedt tevens enkele heerlijke verse streekgerechten.